dames en heren, alle papa's en mama's, de broertjes en zusjes, natuurlijk de opa's en de oma's, de vriendjes en vriendinnetjes en iedereen die vanmiddag hier is gekomen om te gaan kijken naar wat hier zit. Samen Treuten is leuk. Samen Treuten is leuk is een project wat mede mogelijk wordt gemaakt door het Oranje Fonds
En wat de fanfare onder zijn hoede heeft genomen en door een vorm aan te gaan geven. Om deze dag, of deze middag in ieder geval meer vorm te geven en iemand die het programma door wil praten, hebben we hier presentatrice. En met deze wil ik Nicole Tries naar voren horen, die de rest van het programma aan elkaar gaat praten. Dank u wel. Nee, maar wat tof, ik wil eigenlijk niet voor gaan staan, want ik stond net al een beetje te kijken achter. En met name de achterste drie kon ik goed zien. Wie leuk dat die al mij het klappen waren. Heel dicht met name, ik had het gezien. Heb je er ook zin in? Want eigenlijk draait het hem ook vandaag, hè? Maar wel tof dat allemaal die mensen gewoon komen kijken of niet. Dus misschien krijgen die ook een applausje van. Nog ga je te denken? Ja, dat is uren lang. Nou, en samen met Och, en met Och gaan we er natuurlijk een kwartmiddag van maken. En zo meteen gaan we weer luisteren naar een nummer dat heet Cartoon Kaleidoscoop. En wat is dan ook wel een cartoon is toevallig? Wat is een cartoon? Een strip. Een strip, ja. En een strip is eigenlijk een getekend spel, waar een beetje plaatjes bij staan, een beetje tekst. En misschien herkent je wel iets in de muziek, maar misschien ziet je ook nog wel iets wat je al kent op de beelden die erachter stonden.
instrumenten er waren. Weet je al welke instrumenten er allemaal zien? Of nog niet? Wie kent er al een instrument? Wie durft dat al te zeggen? En meneer Schaak-Klaasens, die gaat dat ook met ons samen doornemen. Om te gaan kijken wat Geo weet, wat de kinderen al weten, maar zodat we nog wat gaan leren. Ja, we zien een hele hoop instrumenten. En natuurlijk, elk instrument heeft zijn eigen mogelijkheden. We gaan eens even luisteren naar een paar instrumenten. Die zitten hier ook, er zijn hier ook een aantal instrumenten die wel aan deze kant zitten, maar nog niet aan deze kant. Dan gaan we eens even luisteren. Als eerste, misschien kent iemand vanochtend even weer eens even kijken. Wetstig, welk instrument dit hier is, lieve? Nee. Nee, kijk een beetje op, hè? Trompet. Trompet, maar het is een boegel. En een boegel die klinkt wat zachter. Moet je maar eens even luisteren, want ze zijn er helemaal op voorbereid om een heel mooi stukje eventjes te spelen. Ja, dat is wel een applausje waard. Welk instrument staat daar? Ja, goed zo. Luister ook even naar. Eigenlijk is dat een hele lange buis. Hè. Mooi hè? Mooi buis, heel mooi. En dan gaan we even verder, want we zien aan. Even kijken. Ja, we zien hier achter, zien we deze heren die willen niet spelen. Hier achter, en dan hebben we de trompetisten hier. Moet je maar eens even luisteren. Oh, die gaan een duetje spelen, zie je maar. Luister maar. Maar dat is ook een hele grote familie, hè? En welke familie, hoe heet die van jou? Weet je dat ook? Een sax. Ja, dat is een sax, maar welke soort? Weet je dat ook, toevallig? Nee, jij hebt een altsax is dat, hè? Een altsax. En hier in het korps heb ik wel een altsax. Even kijken, want ik heb mijn bril niet op. Even zien. Ja, even kijken. Oh. Mooi, hè? Ja. Ja. Kijk, maar we hebben daarvoor een andere sax zitten. En moet je maar eens even kijken, want die ziet er heel anders uit. Die is niet gebogen, dat is een rechte buis. En dat noemen we de sopraansax. Luister maar eens even naar. Die kan ook, hè? Ja, mooi. En dat is de tenorsaxofoon. Gaan we even staan, dat ze het hier ook even kunnen zien. Kunnen we even staan, even het instrument, alleen het instrument even zien. Kijk eens hier, dat is een grote. Zie je dat? Ja. Kijk dat, zie je? Nee? Nee. Goed, en dan hebben we nog een grotere. En dat... Zie je het zo? Die is er vandaag niet. Nee, die is nog op vakantie. Eens even kijken. Dat waren de saxen. En dan hebben we nog meer van die familie van die bugels. En dat zijn de baritons. Mooi hè? Ja. Mijn tante was de eerste vrouwelijke lid wat ooit over straat liep met een instrument. Ja, dat was Fien Hovens. En ik moet zeggen, die speelde alt trombone. Moet je maar eens luisteren. Ja, hoor je dat? Dat kleine. Moet je ook dat heet die zando. Ja. En dan gaan we naar de hele grote toeters. De hele grote, dat zijn de bas. Ja? Luister maar even. Hey, kijk eens wat we hier hebben. Het is wat anders dan dat kleine trommetje van jou, hè? Hier. Kom eens kijken. Kom eens. Dit is het drumstel. En dan krijgen we toch een solo te horen. Wat zit hier nog meer op als alleen maar die trom? Weet je niet? Ja, de pannendeksels van je moeder, hè, van de
kijk eens, een dikke trom, hè? Tomtoms. En dat daar, dat ding. Dat daar. Kun je dat even laten horen, dat ding daar? Nee, dat, ja? Ja, dat noemen ze, weet je hoe ze dat noemen? Dat heet de hoge hoed, de hi-hat. Ja, hi-hat. En dat vind ik een van de mooiste instrumenten daar. Moet je kijken daar. Die grote soepketels daar. Daar kun je wat soep in maken. Dat zijn de pauken. Luister maar eens even. Ja, mooi. En dan hebben ze maar aan de kant gezegd van, wat speelt die meneer? Toen zei hij, ik speel eentje. Moet je maar eens luisteren. Daar moet je voor gestudeerd hebben om dat te kunnen. Hè? Ja. Ja, dat noemen ze, sinds André van Duin noemen ze dat de samba-ballen, de officiële naam, dat is een maracas. Ja, dat is een backhand-cymbaal, ja. Oh, ken je dat? Wie weet wat dat is? Ja, jij. Een tamboerijn. Hartstikke goed, 10 punten, een tamboerijn, hartstikke goed. En dat zijn de, weet iemand dat? Bongo's, hè? Zeg goed, hè? Ja, en of de conga's, wacht. Ja, conga's. Het volgende nummer in het programma, dat is een nummer dat je allemaal kent. En ik zie dat er ook allemaal kindjes hier zitten. En misschien kennen die het dansje wel van het liedje. Want dat is al heel erg op YouTube bekeken. Volgens mij waren het een van de grootste hits zelfs op YouTube. En het liedje heeft de Gangnam Style. Weet je het trouwens van gehoord? Is de eerste zin, ik vind het wel leuk om hier een beetje mee te swingen. Misschien vinden die meertjes het ook wel leuk om een beetje gezellig mee te springen. Moet je ook mee? Ja, dat kan. Van mij wel. Ik zou zeggen, als je dat leuk vindt, kom er maar mee staan. Ah, er komen nog een paar. Nou, nu is er gewoon dans mee. Ik zou heel langzamerhand ook heel veel beweging komen. Wie wilde de kinderen op de stoel? Ja, dat kinderen enthousiast, heb je er zin in? Kijk, dat is geen aan, beurs wel een beetje. En kent je dat zelf of heb je heel nu? Nou, we gaan dan, kom maar mee, de plek is voor dich. Ik zie dat je allerlei muziek kunt maken, ik zie dat je ook kunt dansen. Wat goed. Hey, het volgende stuk in het programma is voor mij wel heel bijzonder om aan te mogen kondigen. Want we hebben vanmorgen nog samen geoefend. Het zijn namelijk de meisjes van Jump and Jazz, die komen een dansje doen. Hits voor kids, de mini-minis. Geen meer geloof komen zitten. Kom maar aan de trappen aan en misschien krijgen ze even een applaus.
dansen, kom maar. Misschien wil het wel even zo'n gezelschap hebben. Wie heeft er misschien wel eens gehoord van het nummer Live Life? Ik zie dat er een paar vingers zijn, maar ik kan niet zo heel goed kijken in de zaal waarom dat weet. Maar Sarah en Julia, die gaan voor ons samen met het fanfare het nummer Live Life zingen. Dus ik wil heel graag de microfoon overgeven aan een van de dames. Ik loop even naar achteren, dan kom ik ze vast tegen, denk ik. Ja, kijk. En dan wens ik jullie heel veel plezier, dames. Geniet ervan. Wij zien jullie straks nog een paar keer terug, of niet, dames? Ging goed, hoor. Leuk, jullie hebben wel. Dankjewel. Als wij doorgaan naar het volgende programma, dan wil ik eigenlijk niet gewoon vertellen welk liedje dat we gaan spelen. Maar ik wil eigenlijk vooral horen aan de kindjes zien of ze goed willen luisteren. En of ze dan straks naar mij kunnen komen vertellen welk liedje dat je eigenlijk gehuurd hebt en wil dat liedje eigenlijk zingt. Vind je dat een idee? Ik denk namelijk dat jij dat wel weet. Straks. Zullen we eens gaan luisteren? Thank
je heel hard over moeten oefenen? Ik kan zich toch wat over vertellen. Heb je heel hard geoefend voor klaar te staan? Specifiek bedankt. Ik zie natuurlijk de kinderen die met samen terug is geoefend hebben. Onder leiding van Sander op het moment. Een applaus komen horen. We gaan gewoon naar de finale en dan moet ik wel afkondigen. Maar voordat we daar naartoe komen, willen we iedereen bedanken die vanmiddag mee heeft gedaan met dit concert. En met name de kinderen van Samen Treuten is leuk. En ook de danseressen. Dankjewel allemaal. Dit was het voor vandaag. We zien ons daar nog in de foyer. Wie wil nog even een foto maken? Lukt het? Nee, maar ja. Ik hoop dat je een leuke middag hebt gehad en dat je net als alle deelnemers hier op de bühne ook genoten hebt van het samen muziek maken, samen treuten is en blijft dus leuk. Samen dansen is ook altijd leuk. En wij zien ons hopelijk volgend jaar weer als we nog een keer